En dan gaan ze. Op dit ogenblik, ja. Op dit ogenblik ligt voorop Franeker. Franeker met Houtje de Lange, die ligt voorop en daarachteraan gaat Elst. En die met Tuinman, die ligt daar net eventjes achter. En dan zien we dat Borkum op de derde plaats ligt. En daarachter zit dan Sloten. Dat is in de kop. En dan gaan we nu de laatste ronde in met voorop Franeker, Houtje de Lange. Direct gevolgd door Elst. En natuurlijk Borkum met Hins Ziekjesema. Nou, op dit ogenblik kan natuurlijk Elst een beetje gaan doen. Elst een beetje aansporen om voorbij te gaan. Maar we zien dat van daaruit de achterkant Sneek naar voren komt. Met Van Vos en Sneek die gaat 1, 2, 3 voorpakken. Maar nu die laatste bocht, ja, wie gaat nou winnen? En het is op dit ogenblik, wow, een hele clausuleslag. Volgens mij is het... Do hast hier een hele bijzondere prestatie neerzet, hè? Ja, klopt. Ik ben eerst met Marmel van Ries. En ik hield zelf net acht, want mijn hinder die stuurde bij de start draaide erom. En de rest weer lang fut. Ik denk, nou, daar ben ik achterom. Maar hij had het toch nog, nou ja, hij had het diend. En ik knap. Ja, want er weer even lichte verwarring. Want de Priels ging eerst naar Driels. Ja, klopt. Alleen die hier het parcours net correct online, hè? Nee, klopt. Ik ben terug bij de strierbaan. Dus vandaar dat ik, heb ik mijn mazzel. Nou ja, door disqualificatie heb ik het woend. Wat een super race, want dat is volle letter start en toch de eerste. Ja, klopt. Ik ben super blij, want vorig jaar ben ik er ook van bij de finish. Nou ja, dat je nou eerste mei wordt. Nou, dat is hartstikke leuk. Is dit echt een eretitel? Nou, ik vind het wel een eretitel. Ik bedoel, mijn hinder vindt het leuk en wij vinden het samen leuk. En nou ja, het heeft wel wat op zo'n groot evenement. Nou, dat je daar mooi rijdt, maar ik vind het een hele eer. Je bent even geschrokken, hè? Want na de voorronde gaat het spel even stil zijn, maar toch even een ongemakje. Ja, klopt. Jens weer er ook van en het hinder wil ook op gaan vallen. Ik heb het zelf net zoend, maar ik hoop dat hij goed ouder rent. En nou ja, ze is rentambulance, dat scheelt. Dat scheelt. Ja. En Do kist je de hele dag trokken in blijven, hè? Nou zeker, dat ken ik zeker. Van harte gefeliciteerd.